We zien hier de typerende bloemetjes van het knopkruid. Knopkruid heeft meestal 5 witte straalbloemetjes en een aantal gele schijfbloemetjes. En dat is best heel apart om te zien. Ietsje madeliefjesachtig, dus het is een samengesteld bloemige. En deze heeft een duidelijk behaarde stengel aan de kant onder de bloempjes. Dat betekent dat we hier te maken hebben met het harig knopkruid. Er bestaat ook nog een klein knopkruid. Het lijkt erg op elkaar. En ze zijn allebei eigenlijk niet echt inheems, maar afkomstig uit Amerika, maar heel Zuid-Amerika. Maar wel heel veel voorkomend inmiddels. Tot ziens.